nooit stond er door 3 generaties nog. Ja, dat klopt, inderdaad. Ja, je moet oma dus, inderdaad. Hè? Wordt oma? Ja, je moet oma, Toosje. Ja, zeg maar hallo, ja, dat is 3 generaties inderdaad. Had ik dat toch goed gezien, hè? En jullie liegen ook nog allemaal op elkaar. Ja, toch hè? Ja, absoluut. Ik heb toch zin in de familie. Is dat echt Toosje? Dat is Toosje. Toosje, Oh, ja. wat een leuk. Ja, Ja, Toosje. hallo. Ah, moppie. Oh, wat leuk. Toosje en? En we hebben nog een, ja, ik ben Sabrina. Sabrina. En Anja. Anja. En nog een broer, Teun. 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 Maar die is er niet. Nee, die is aan het zingen nog. Ja. Toon is aan het zingen. Ja. Ja. Is Teun een grote broer of klein broertje? Grootbroer. Grote broer. Ja. Ja. En heb je nog meer broertjes of zusjes, Toosje? Nee? Is 1 broer genoeg? Ja. Oké. En wie is er de baas? Mama of papa? Mama of papa? Ja, heel juist. goed. Ja, allebei hè, Toosje. Heel goed. Ja. En je wordt even op bezoek bij oma? Ja, Ja. klopt. Mam? Ja, ja, inderdaad. Ja. Gezellig weer in Neer, dus ja. Oh, Ja. je woont niet in Nee, we wonen in Kessel. In dus, Kessel. Ja, ja. Maar de bis van Neer oorspronkelijk? Ja, ik ben er wel geboren, Ja. dus ja. Is dit ook het erfelijk hoes? Ja, voor mij wel. Ja, ja. Ja. Oh, hoe lang, Anja, hoe lang woont je al hier? 42 jaar. 42. Nee, 41 jaar. Alex is 42, dus 41 jaar. Gewoon een verjaal, hè. Hou het nooit gedacht? Goed. Dit wordt zo geworden. En wie is Alex? Oh, dat is mijn zoon, dat woont in Mijn broer. Neven. Ja, is de buurman geworden. De buurman. Maar dat is Maar weer die is een- dus net niet hier geboren. Nee, Want er is- Nee, die wordt nu gemond. Ja. In Glen is hij geboren. In Glen, daar kom ik eigenlijk vandaan. Je ziet eigenlijk van gelijk. Ja. Ja. En je Gelijk. ziet, je ziet met een Neerse... Nee, Nee, ook helemaal niet. niet. Nee, Anja, vertel. Nee, mijn man is even van Upbergen, dus een Binijwegen. Beek Ubbergen. Ja, daar is hij van. En ik heb hem leren kennen met het werkbios. En toen ziet je op een strategische plek, ongeveer in het midden, hoe is dat een Ja, beetje de eigenlijk, voor zijn regel? eigenlijk wel, ja, voor zijn werk. Wat grappig. En voor dat hij zo'n beetje, dus ik ga er nooit van neergehuurd wel halen. Wel halen, maar neer, nee, helemaal niet. En wie is het nog ruim 40 jaar hier in Neer? Nou, ik moet zeggen, beviel me heel goed. Bist ze dan geaccepteerd of ingeburgerd? Ja, eigenlijk wel. Ja? Ja, ik voel me hier toch wat toes. Ja, ik zeg altijd, als ik in Neer kom, Ja. dan moet ik altijd aan de leuke feestjes denken die ze wel eens Ja, dat organiseren. klopt. Met Ja. grote tenten. Ja. Precies, en de tuin Ja, hier in dat de is waar. volk. Ja, dat klopt. Dat staat meer wel onbekend. Ja, Ja, dat- ja. En het is altijd Ja. hè? Gezellig. Succes. Ja, dat is waar. Dat klopt. Ja, met alles eigenlijk. Dus, hè. ja. Hè? Ja. Toosje, wie oud bist je? 6. 6. En mijn broer is 8. Oké. En wie is het op school? We zitten allebei in Neer. Die zitten in Neer op school, ja? Ja. Neer op Ja, school. want wij wonen Ja. allemaal Eerst Neer. in Kessel. Op de kweer? Op de kweer, hè? Nee. Ja. Daar ben ik, Klopt. daar ben ik, nou ik denk even kijken, 2 keer of zo ben ik door geweest op de kweer. Leuke school. Ja. Ja, dat klopt. Hele leuke school, leuke Ja. sfeer. Leuke meesters, leuke juffen. Althans, dat is mijn ervaring. Heb ze een meester of een juf? Een juf. Een juf. En die Denise. Denise. Ja, juf Denise. Oké, is die leuk? Wat is er leuk in juf Denise? Dat weet ik niet. Juf Denise is ook heel lief, hè? Toch? En dat, Nee. dat is heel belangrijk. Dat is ook een lief juf is. Maar enig dat, ja, ze is aan het wisselen, hè? Ja, Dus ze klopt. grote mensen Ja, inderdaad. Geweldig. Ja. Hoe lang zien de tandjes al goed? Dat weet ik Ja, niet. 2 weken, Ja, 3 2 weken. weken. Ja, zoiets had ze. Ja, weken ja. wat, En ja. Toosje, hebben ze zelf eruit gepongeld? Of, Eentje zelf en eentje was gewoon uitgevallen bij Nele toen Nele zo op me lag. Want toen was ze aan het spelen met een meisje. Ja. hè? Ja. en toen hoorde in één keer dat tand roet. Ja, en toen moest Nele huilen, want dan komt dat zij dat ook wou. Ja, en die had dat nog niet, hè? En ik heb er al 5 uit. 5. En praat je altijd Nederlands, Toosje? Soms ook niks. Ik herken het van Ja. Toes. Ja. Ja. Ja, ik had ook niet. Ja, Ja, nee, het ja, ook, niet ja. meer. Ja, hè, ik snap dat, het wel ja, dit, ja. ja. Ja, maar, op een gegeven Maar we moment staan het komt wel, dat vanzelf. hè? Ja, hè? Hey, en Toosje, waar bewaart ze de tandjes?
In een schoenendoos. Nee, in een schone doos. En Ja. een heel klein, dat zilveren Ja, voetje. Ja, is een voetje van een schoen, hè, maar dat is voor de Ja. tandjes. Hè. Oh, Speciaal voor de tandjes. Een is dat. voetje. Ja, Voetje van een dat zijn schoentje. die schoentjes. Ja, daarom. Ja. Een voetje van een Net schoentje. zoals een Ja, nee, een babyvoetje. schoen. Ja, Een schoentje. juist. Ja. Oh, wacht. Zien Maar dan- dat van die... Die kleine, ja, wat zijn het eigenlijk voor de tandjes is dat? Ja, zien die een beetje verzilverd Ja, of verguld? precies, precies. wat Die, leuk. ja, juist. En Ja, staat er ook wat op? ja, daar staan ook op tandjes of iets, hè? Ja, klopt. Ja, Enig. ja. Hé, maar vertel nog even, want dat met die vriendinnetje, dat dit er vanzelf goed gekomen was. Oké, spannend verhaal. Maar wat me nog een spannender verhaal liep, is van wie heeft ze de andere tand, wie heeft ze dit er zelf goed gekregen? Toen ik zat te eten, toen ik een croissant had gegeten. Toen zat hij heel erg los en toen trekte ik hem zo eruit. Best ik zo dapper. Ja, Supergoed. Dus het was niet zo dat ineens zat mijn tand in de croissant. Dat Nee. reed ook nog, hè? niet. Hey. Ja. Maar het was wel door het croissantje dat het goed kwam. Dat er nog ja losser weet kwam. je, toen er eentje uit was, ging die andere direct zo wiebelen. Wiebelen. Een wiebeltand. Ja, En dat deed helemaal geen pijn? nee, geen pijn. Potverdikkie. Kreeg je die ook zo makkelijk mee, mama Sabrina, door de tanden? Ja, dan gaat Toosje Oh, voorop ja. Yep. en Teun komt achteraan. Ja, die ging Dat is, heel goed. ja. Want waarom zou je bang zijn voor de tandarts? Precies. Dat weet ik niet Nee, meer. precies. Hè? Hey. Nee, maar dat is het beste antwoord wat je kan geven. Is het een mevrouw of een meneer, de tandarts? Mevrouw en soms een meneer. Oké. En Teun moest huilen toen hij bij de tandarts was. Wie? Teun, mijn Teun? broer. Die niet grote zo broer leuk, van jou? Ja! Die ook nog zelfs groter dan mij was. Ja, Maar misschien echt wel. Maar toen was hij een beetje bang wat die meneer de tandarts deed. Ja, dan moesten de tandjes gesealed worden, hè? Ik heb dat alles. Ja, jij hebt dat ook gedaan. Ja, dat En toen, klopt, en ja. toen moest ik helemaal niet huilen. Nee. Nee, En ik was nog zo een beetje zo klein. Nou, je bent een soort van Mega Mandy, ben jij. Ja. Kleine superheldin. Of heb je, waar hou je van? Qua muziek of tv? Of wat vind jij super cool om te kijken of te doen? Knutselen. Echt En waar? tekenen. een teken. Ah, Want ik kan al een ninja tekenen. een ninja? Ja, Is dat leuk, ninja's tekenen? ja. Maar soms mislukt hij en dat zijn van zo'n Lego poppetjes. En die hebben zo'n hier groter en hier zo'n kleine. Oké. Een zwaard? Ja, Ja. Ja, een beetje ninja heeft een zwaard, hè? ja. Oké. En die heeft ook een nunchuk en Een nunchuk? Ja. 7 schurken en die van kool weet ik niet. Maar kun jij een nunchuk tekenen? Ja, Dat zijn toch die stokken met die kettingen ertussen, hè? ja. En waarom vind je ninja's zo leuk? Dat komt dat het met vecht heeft te maken. Oh. Wil je ook op vechtsport of zo? later? Nee. Nee? Nee, want dan kan je pijn doen. Kijk, voordat je het weet ben je al je tanden kwijt. Ja. Ja! Teken je ook wel eens wat voor oma? Ja. Maar geen ninja's dan, hè? Wel. Oh, hoeveel ninja's heeft oma Anja al? Eén. Eentje En pas, hè? opa heeft Ja, er toevallig 2. vanmiddag. Opa heeft vanmiddag nog een ninja van jou Ja. gekregen. Maar ik had er heel veel mislukt. Oh, Mislukt. Ja, dat moet precies zijn bij hem. hè? Ja. Ja. En weet je, en thuis ga ik op mijn tablet en dan ga ik kijken hoe die eruit ziet. Dan gaat mama aan maken. Oh ja, dan mag mama dat doen. Oh. Wat mag mama dan doen op de Moet ik hem tablet? natekenen, de ninja maken. natekenen. Ah, oké. Nooit. De Ah. groene ninja of de gouden ninja. Oké. Dat is dat want de groene ninja is hetzelfde als de gouden ninja. Die heet allebei Lloyd. Dat zijn ook dat babbelen, tekenfilmpjes, ja. dat babbelen, hoe heet ze dat van? Misschien oma. Ik ben me nergens van bewust. Maar ja, Teun en Toosje, Ja. leuke namen. En hoe ziet je op Toosje gekomen?
Ja, hoe zijn we? Eerst nou ja. Nou, op tv was toen van Toos Karagas. Ja. Was toen van, hoe heet dat programma? Bibi Van Baba. het beste idee van Nederland, geloof ik, was dat toen. En toen was ik in verwachting, maar denk, de tweede wordt toch een jongen. En toen zei mijn man, weet je, Tooske of Toosje. En toen denk ik, ja, klinkt wel leuk. Maar inderdaad, werd er nog een meisje, dus het werd er nog gelijk Toosje. Ja, Dus, Toosje rolt ook wat makkelijker uit de mond, vind ik. Of Ja. Tooske. Ja, ook wel. Ja, lieflijk, hè? Want iedereen zegt een andere naam dan ja, sommigen zeggen Toosje. Tooske of Ja. Ik hoor. maar dat is gewoon Toosje. Hè? Wat Ja. heb je zelf het liefste dat ze zeggen? Toosje. Toosje. Ja, Toosje. Ja. En ook geen Toos, nee, Toosje. Hè? Ken je nog een andere Toosje? Ik ken er geen. Ja, ik ken jou nu. Ik ken er eigenlijk geen andere dan mezelf. En hoe leuk is dat, Toosje, dat jij de enige bent die je kent die die naam heeft? Hoe leuk is dat? Heel leuk. Ja, toch? Hey, ga je door met tekenen en knutselen en het verzamelen van tandjes? Ja. Ja? Ik denk dat dat helemaal goed komt. Ik vond het super gezellig. Vond je het ook leuk? Zou je het ook leuk vinden als je op tv kwam? Niet? Durf ik niet. Durf je dat niet? Maar die ben je al op tv. Is vanzelf al. Zal ik je zeggen dat dat is Ben en dat is Frank. En Ben, de cameraman, die heeft nou dat opgenomen. En dan sturen we mama een mailtje als we weten wanneer het op tv komt. En dan kun je daar een beetje op voorbereiden. Kun je vast een paar nachtjes slapen. Misschien komen er in de tussentijd nog wel 2 tandjes uit of zo. Ja. Hè? En dan kun je lekker met mama en oma en papa en Teun op de bank gaan zitten en opa en dan gezellig kijken. Afgesproken? Ja? Zullen we een boxtrap doen? Oké, Toosje. Gezellig. 3 generaties in Nederland. Ja, inderdaad.